Zodra het keerseizoen begint, in april, dan zijn wij de perkleesploeg. Dat zijn al je vrijwilligers en die zijn al je 25 jaar ouder. Wat doen maar, denk me straks. Ja, die groene, nou wel hut, ja. Dan een meter, dan 4 meter. Hier even een kraam. Nee, nam maar wat. Nam maar wat. Als ik het zei, dan mag je hem er over even een beetje in komen. Ja, we moeten eerst even... door. De winter slim, hè? Het is eerst wel wat naaien, hoor. Maar nu hebben we maar draaien, maar dan lees ik wel een stoven. Heel mooi. En dan maar we opslagen en alles erbij, want dat hoeft nog deze keer net. En hoe vaak doe je hem dit nou in het jaar? Van heel april tot 1 augustus. De laatste dag van de kidsclub. En dan is hier een feestje en een barbecue. Dus dan kan we ze even uitleven. En wat is er zo leuk aan deze ploeg? Waarom doe je het? Ook gezellige meisjes, hè? Wie de bolbaan kan er binnen, wie net baan kan er binnen, hè? Ja. En wie het scheiden binnen, wie het net scheiden binnen, dat hebben we dan al. Het hele dorp hebben we even praten weer over. Ja, alles wordt besprutst? Alles wordt besprutst, ja. Dus je is die de best informeren man van Stiers? Ja, en vooral die man die dan naar de soos gaan, hè, in de weekend, daar hebben we alle night zien. Hè? Dat is fantastisch. Ik denk dat wij nou zo klaar winnen. Ja. Nee, dat toch, we kunnen wel even een PDL lezen, maar Ken ik een paar praten misschien? ja. Hij is ook kraan? Nee. Hoeveel hier dat is een ploeg vrijwilligers dit al? Nou, we zijn begonnen in de 90 jaar, maar precies het getal, dat weet ik niet. Maar toen zie je het Greetje Bielsma, die zie je toen in de jeugdcommissie. En die had dus vragen, maar wanneer dat precies weer, ik heb geen idee meer. Maar het weer in de 90 jaar. En toen ben ik begonnen. Dus we zijn nog zo'n 20 jaar bezig. Dat heel wat perkjes geweest. Ja, dat heel veel perkjes geweest. Ja. Maar dat doe je met plezier, hè. En je hebt wat voor de keersclub hoor en je hebt wat voor de jeugd hoor. Ja, ik heb zelf een soort keers. Nou ja, dan doe je dat maar genoeg. En maar een hele ploeg mooi, nou ja, vrienden, hè. We zitten morgen aan een ploegje op biljetten en zo wat. En ach ja, dan gaat dat zo.